Wereldnierendag wordt jaarlijks op de tweede donderdag in de maand maart gevierd, zo ook in Suriname. Elk jaar overlijden wereldwijd tenminste 2,4 miljoen personen aan chronische nierziekten. Mensen met diabetes en of hypertensie die hun waarden niet goed reguleren, kunnen ernstige complicaties oplopen waardoor zij in de dialyse schieten. In dat kader is er gesproken met Deoraj Kaderu. Hij dialyseert al sinds november 2016 bij het dialysecentrum Diapura. Ik was naar de dokter gegaan voor een screening van mijn hele lichaam. Ja. Alles laten checken, maar de dokter zei me, je nieren gaat achteruit. Hij heeft me verwezen naar de internist. Dan ben ik hier zo beland aan de diakonesse ziekenhuis. En daardoor ging het steeds achteruit. En ik had pijn aan mijn rug. Daar was ik bij mijn huisarts gegaan. Ze hadden me een pijnstiller gegeven. Dat heeft het nog erger gemaakt. Daarom ben ik zo omgekomen om te dialyseren. Ik voelde me niet zo best, want ik voelde me rot en weet je. Ik dacht, wat gaat er met me dan gebeuren? Wat gaat met mijn gezin gebeuren? Hoe ga ik mijn gezin verzorgen? Ik kan niet meer werken. En die sociale bijstand wat ik krijg, dat permitteert me ook niet. Kaderu zegt verder dat hij als hypertensie- en diabetespatiënt het belangrijk vindt om een regelmatige controle te ondergaan. Toch was hij niet altijd in de gelegenheid daartoe. Vanwege zijn ziekte helpen zijn kinderen veel in huis. Maar ik ging niet steeds naar de controle op bij de dokter toch. Want als je te veel naar de dokter ging, dan gingen ze aan je salaris ook toch. Eén van het jaar, aan je bonus. Vroeger ging ik wel voetballen, maar helaas niet meer. Want toen ik slechtziende ben, ook, dan is het moeilijk om televisie ook te kijken. Liever zit ik met mijn kinderen. Eén is 15 jaar, één is 11 en één is 21 maanden. Een kleine meisje. Elke middag ben ik met de kinderen op het erf. Daar spelen ze, daar zit ik met ze kijken. Ze helpen thuis graag, die vrouw van me. Ja, ik ben gelukkig met mijn kinderen ook. Deoraj Kaderu, dialysepatiënt. Hij is in het kader van Wereldnierendag gisteren geïnterviewd. Wereldnierendag wordt jaarlijks op de tweede donderdag van de maand maart herdacht.